Het docht dus wel zeer, hè? Want we hadden hier al poerbest hoor. En nou ja, het ben ik best wel dreig om je waai te gaan. Maar ja, tijden de tijden en het is nog zo vier. Nou, wij zijn druk aan het verhuizen met onze muziekvereniging. Want het zit zo, we hebben hier al 118 jaar gespeeld hier op de Boppenzeel van het Amelanden Veerhuis. En nog had 2 jaar geleden had Henkie van Dun en ieder besloten om een zaak te sluiten. En toen weer er eigenlijk net meer oorplak voor ons om hier in de dorp te spelen. Want we hebben hier nog wel een oorgebouw waar we echt wel eens optreden. Of een repetitie omheen dat Henk niet op vakantie weer. Dan komt er naar de Nijhof, maar dat is helemaal verbouwd tot een gezondheidscentrum. Dus daar konden we net de plak en toen weer er oors helemaal hier rond hier in de dorp. En toen hebben we hier nog 2 jaar bij hun spelen mocht. Ze zijn de zaak eigenlijk officieel dicht. Maar dan hebben we hier echt een prachtig nieuwe MFA gekregen, een multifunctionele accommodatie. Die is correct hier op 6 december jongsleden. En daar kunnen wij nog heen. Dus daar ben we nog heel druk met aan om alles daarheen te verhuizen. Hey, zoest die nu eens klomp met allemaal wollen? Ik had zo'n ding op het tjen, joh. Dit is de rust. Dit is de Swiss, hè? Ja. Oké, nou dan ga ik erbij stemmen voor commentaar en dan sjouw ik dat ding naar beneden. Dat maar 1200 en hierboven, hè? Ja, zo hinder ik ook al. Ja. Hoeveel noten ga je hem gewoon net spelen? Nou, die ben net te tellen. Nee, dat ben te vol. En als je saxofoon speelt, is het niet vol meer noten als een bas. Dus dat kist ik net bij elkaar optellen. Dat is zo verschillend. Maar we gaan hier heel wat noten spelen. En prachtige concerten, jongen, hier op de Boppenzeel. En we hebben altijd de eerste, tweede helft en de derde helft. Hè. En de derde helft hebben we beneden, want er is ook een café. Dus daar heb ik heel wat noten net verspelen, maar de slokjes wel. Nou, dat kennen we wel uit, want dat vind ik net leuk. Geef er maar weer uit. Maar er komt dus een jarenlange traditie. Ja, en dat is ook wel heel spietig, hè? Want we hadden hier altijd poerbest. Onze vereniging bestaat nog 118 jaar. Dat is een heel skoft. Dus we hebben leden, ik ben er al 60 of haast 20 hierbij. Echt prachtig. Maar ja, deze zaak is dicht en je moet toch plak hebben. En we kunnen prachtig spelen. We hebben een mooi theaterzaal thuis beschikking. En dat gebouw is het MFA is gebouwd voor alle verenigingen van het dorp. En wij zijn natuurlijk een van die verenigingen. Het komt vast goed. We hadden er ook wel zin aan. Goedemorgen. Hoi. Ik krijg dat $2 Is dit nou een grut of een lietse bestelling? Dit is met allemaal kleine bestelletjes, hè? Maar ja, vele kleine maakt één groot, hè? Of niet? Nou, dit is toch al een mooie partij vlees, zou ik het zeggen. Ja. 47,25. Jouw broek heeft geen kassa, zeg ik. Nee. Je moet de holle wat scherp houden. Want hoeveel je door jou dit al? Die hele dikke 24 jaar. Hier. Hey, bedankt hè. Ja, en prettige dagen, hè? Eerst gelezen hè. Ja, hoi. Andy? Tot ziens.
Maar wij hebben begrepen dat jou ermee ophouden. Ja. Ik heb last van enkelgewrichten. En dat was steeds slimmer. En moest hij wel hele dagen staan, hè. En ik heb nog nooit in 2 jaar aanzien, maar ik zit er nou tegen een keer in, maar. Maar vind je het nou ook spietig dat je hem ophouden, Matte? Ja. Ja, 81 jaar wat deur. Huh? En dan loopt die komt daar niet aan toe. En wat is er nou zo mooi aan dit werk? Ja, dat is, je bent wat in beweging, je bent van de straat af. Je kan geen karren kwijt uithalen. En contact met de mensen, hè. Er is nog wel een stukje was, niet? Ja. Oh. Alsjeblieft. Wat zeg je dan? Hoe gaat het met je alleen? De Sjan is vervoerd. Ja? Ik zit er beter voor, nee. Ja? Eén keer heb ik wat meegemaakt. Dat was, er kwamen altijd 2 broers uit Harkema. Gebroeders Nicolai, die zijn allebei al overleden. En dat waren altijd de eerste klanten. Nou, ik kwam uit de kantineweg en ik ging daarheen en stonden ze daar voor die kaart te leggen. En ik wist niet waarom. Dat ik zei, nou waarom lachen jullie, hè? Nou, zij komen er zijn buurt. Nou, die jongens hadden erop gezet. Wilt u luid en duidelijk spreken in verband met doofheid van de verkoper? Nou, dat vond ik zo mooi, hè? Dat ben een hele mooie ding, dat vergeet ze ook nooit weer. Want jou heeft een gehoorapparaat. Ja. Het wordt allemaal wat minder. Maar ja, dat mag het ook toch, op 81-jarige leeftijd. Hè?